Peddel. Minimale meter, ja, correct. Prima. En zo gaat het hier bij de Grutte Wielen bij Ljouwert de hele dag terug. Er wordt op alles letten. Veiligheid, gewicht, lengte, het aantal zinnenpanielen enzovoort hinnen. Voor de deelnemers is het spannend, want ze hadden er heel wat werk in zitten. In het begin waren dat normale werkweken. En de laatste paar weken waren het toch wel 100 of 110 uur in de week. Dus echt gezond is het niet meer te noemen. Als die boot uitwaait, dan een scherpe hoek, dan pak je dan aan de boot mee. Dus dan gaan ze wat bescherming op maken. Het registratieplaatje, daar moeten ze nog vastzetten. Dus het is allemaal een heel klein spul en goed bij te werken. Het is de 4e editie van het Dong Solar Challenge. De 40 teams gaan alles op alles zetten om de route van 220 kilometer zo vlug als mogelijk uit te lezen in 6 dagen. Het sterke punt is dat we draagvleugels hebben. Dat hadden we vorig jaar ook al. Maar dit jaar zijn we erin geslaagd om ze stabiel te maken. Vorig jaar was de stabiliteit nog niet goed. Viel die op hoge snelheden op zijn kant. Dan kwam die uit het water. En dat hebben we dit jaar aangepakt, dat probleem. En volgens mij heel succesvol. Wij moeten het op winnen op uithoudingsvermogen, dus dat de boot het volhoudt, en tactiek. De teams bestaan vooral uit studenten van universiteiten, hogescholen en mbo-opleidings. Ze komen overal, als China, Polen, Turkije en Brazilië. Voor dit laatste team is het gewichtig om mee te doen. We're talking about innovation, so there are many things that we cannot use every day, not yet, but I think it's a beginning. We are just starting it right now. Ja, en we helpen gewoon de techniek weer een stapje verder vooruit. En als de olieprijs blijft toenemen, dan heeft een buitenboordmotor wordt onbetaalbaar. En als je dan gewoon een zonnepaneeltje op je boot legt, dan wordt het gewoon ook leuk varen. En als je ziet hoe snel deze boten gaan, dan is dat echt wel vergelijkbaar zo langzamerhand. Snij worden de boten nog op snelheid testen. Oer 10 kilometer maakt op zijn minst 8 tot 12 kilometer in de oren varen. Afhankelijk van de klasse dat ze in maaien doggen. Als dat goed is, maar ze maaien waan. Onder een boordrace die het menu uitzet.